nieren zitten aan de achterkant van uw lichaam, achter de onderste ribben. En ze zijn ongeveer zo groot als uw vuist. De nieren zijn heel belangrijk om een aantal redenen. Zo filteren ze bijvoorbeeld afvalstoffen uit het bloed. Die afvalstoffen die komen in uw blaas terecht en die plast u uit. Nieren zorgen er ook voor dat belangrijke stoffen, zoals eiwitten en vitamines, juist wel in het bloed achterblijven. Daarnaast hebben de nieren nog andere belangrijke functies. Ze regelen de bloeddruk, ze zorgen voor de goede hoeveelheid water en zouten in uw lichaam, ze helpen uw botten sterk te houden en ze zorgen ervoor dat rode bloedcellen worden aangemaakt. Omdat nieren al deze belangrijke functies vervullen, heeft het grote gevolgen als ze niet meer goed werken. De afvalstoffen worden niet meer goed uit het bloed verwijderd en de hoeveelheid water en zouten in het lichaam klopt niet meer. Ook wordt de bloeddruk niet meer goed geregeld. Nieren kunnen beschadigen door een te hoge bloeddruk, door diabetes, ook wel suikerziekte, een nierziekte of door bepaalde medicijnen. En vaak merkt iemand pas dat er iets mis is met de nieren als deze nog maar voor 30% werken. Dus heeft u een hoge bloeddruk of diabetes, dan is het heel belangrijk om regelmatig uw nieren te laten controleren. Dit doet de huisarts door uw bloed en urine te laten onderzoeken. U kunt zelf ook zorgen dat uw nieren minder snel achteruit gaan. Eet gezond, eet minder zout, rook niet, beweeg voldoende en laat uw hoge bloeddruk en diabetes goed behandelen. Wilt u meer weten over hoe uw nieren werken? Kijk dan op nieren.nl.